Het grote best is op het strand van Zeeland al in 4 stikken snijd. Nou is het dreigste dier ombar en daar hebben we je 2 dingen van nodig. Uithoudingsvermogen en een sterke maag. Ja, nee, het is behoorlijk zwaar werk. Het eenvoudige werk hebben we op het strand al gedaan. En de resten die we nu hier nog hebben, dat zijn eigenlijk de stukken die heel zwaar zijn. Het is veel pezig materiaal en dat is gewoon heel zwaar om te snijden. Wanneer het al het vlees van de walvis hel is, zal het bonkerak een plakje krijgen in naturalis. Potvissen komen sowieso niet zo heel vaak voor, dus de laatste is alweer een tijdje geleden. Dus voor ons is het weer een mooie aanwinst voor onze collectie. Maar nou vreeg je van zelfs één ding af bij mensen die dit werk doen. Toen u kind was dit uw grootste droom om te worden, walvisversnijder? Nee, daar heb ik nooit van kunnen dromen zelfs. Nee, dat is... U vindt het mooi? Ik vind het een bijzonder werk, ja. Het is natuurlijk nooit leuk als een walvis dood op het strand ligt. Maar het werk op zich, als die dan eenmaal op het strand ligt, ja, dat vind ik wel mooi werk, ja. Maar de stank zal nog wel even in je blowen. Dus deze is relatief vers, dus het valt nog mee met de stank. Als die een tijd in zee heeft gedreven en echt is gaan rotten, dan is de stank nog wel wat erger dan nu is. En dan na 2 keer douchen blijf je het nog steeds wel ruiken, ja. Hey!